De schrik zit er toch wel een beetje in bij het winkelend publiek in Heemskerk en Beverwijk. In nog geen 2 maanden tijd zijn er 12 vrouwen beroofd. De dieven hebben het gemunt op smartphones, maar pikken net zo makkelijk de hele tas. Ik heb mijn tas nu ook echt over mijn nek en over mijn schouder heen. En ik hoop dat ze hem zo niet af kunnen pakken. Maar lang niet iedereen neemt zijn maatregelen. Niet mijn tas staat open. Dat viel mij ook op, ja. Ja, een beetje slordig. Wil je er nou zelf meer op gaan letten? Nee, want ik heb nooit geen tas. Nou, ik zie nu toch allemaal tassen? Ja, maar er zit geen geld in. Als ze tech hebben in spinazie, dan nemen ze die maar. Voor 79 cent. Daar ben ik niet wakker van. Maar voor een pak spinazie doen deze dieven het niet. Ze gaan voor de duurdere spullen en gaan daarbij op een slinkse manier te werk. Ze hebben het vooral gemunt op vrouwen. Ze benaderen die van achter en grissen dan binnen no time een smartphone of een tas weg. Daar kun je je lastig tegen verdedigen. Toch zijn er wel een paar tips te geven. Bijvoorbeeld, bel meteen 112 als het is gebeurd of het dreigt te gebeuren. Maar je kunt ook preventieve maatregelen nemen. Tegenwoordig hebben bijvoorbeeld mensen op hun fiets een krat voorop en die stoppen daar hun handtas in met waardevolle spullen. Deze kan binnen no time zo uit die krat gestolen worden. Dus we willen vragen dat mensen hun waardevolle spullen aan hun lichaam dragen. Omdat de signalementen mensen uiteenlopen, durft de politie nog niet te zeggen of het om een eenmansactie gaat of dat er een bende aan het werk is. Heel vreselijk. Het wordt tijd dat ze die bink eens een keer aan het werk zitten, vind je niet? Zou dat de oplossing zijn? Ik denk het wel. Ja, schandalig. Vingertjes afhakken. Ja, ik vind het echt schandalig. Vingertjes afhakken, niet meer, niet minder. Nou ja, en flink aanpakken als ze te pakken krijgen.